أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Leveringen aanhalen met betrekking tot de vrijgevigheid en grootmoedigheid van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam. In een overlevering staat vermeld dat Hazrat Abu Sa'id Khudri radiyallahu anhu vertelt dat sommige mensen uit de Ansar de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam om iets vroegen en hij het hun gaf. Ze vroegen hem het nogmaals en hij gaf hen opnieuw iets. Ze vroegen het hem nogmaals en hij gaf het hen opnieuw, totdat alles wat hij bezat op was. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam zei toen: welke rijkdom ik ook bezit, ik zal het zeker niet voor jullie verborgen houden. Niettemin, wie ervan afziet te vragen, Allah de Almachtige zal hem ook beschermen. Tegelijkertijd gaf hij ook advies met betrekking tot het smeken van anderen om iets te krijgen. Wie er naar streeft zelfvoorzienend te zijn met wereldse rijkdom, Allah de Almachtige zal hem zelfvoorzienend maken. En wie geduldig blijft terwijl hij een innerlijke strijd doormaakt, Allah de Almachtige zal hem geduld schenken. En niemand is een zegen geschonken die groter en beter is dan geduld. Bij bepaalde moeilijkheden, beproevingen en noden is het essentieel om geduldig te blijven, want Allah de Almachtige beloont hiervoor. Hazrat Ibn Umar radiyallahu anhu vertelt dat we eens op reis waren samen met de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam. En ik reed op een sterke en levendige jonge kameel, die van mijn vader was, Hazrat Umar. De kameel overmeesterde mij en snelde de anderen voorbij. Hazrat Umar berispte hem dan. Dat wil zeggen, hij was streng tegen de kameel, hield hem tegen zodat hij niet verder liep. Hij riep het en hield het tegen. Hij sloeg hem dan of maakte hem een beetje bang. In ieder geval gebruikte hij elke methode die wordt gebruikt om een kameel aan te sporen of tegen te houden. En de kameel raakte vervolgens achterop bij de anderen. Maar hij zou weer vooruitlopen op de rijdieren van de mensen. En Hazrat Umar zou hem opnieuw berispen en terugroepen. Hij deed dit uit respect voor de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam, zodat geen enkel rijdier of ruiter voor de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam uit zou lopen. Hazrat Umar kon het niet verdragen dat een ruiter of rijdier voor het rijdier van de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam uit zou rijden. Toen hij dit zag, zei de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam tegen Hazrat Umar: verkoop deze kameel aan mij. Hij antwoordde: o boodschapper van Allah sallallahu alayhi wasallam, hij is al van u. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam zei: verkoop hem aan mij. Daarop verkocht hij hem aan de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam. Daarna zei de heilige profeet: o Abdullah bin Umar, deze kameel is nu van jou. Doe ermee wat je wilt. Dit was een opmerkelijke manier om een geschenk te geven. Tegelijkertijd maakte de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam hen duidelijk dat de kameel slechts een dier was en dat er geen kwaad in zat dat hij op deze manier verder ging. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam zei verder: deze kameel is nu door mij geschonken, en zelfs als hij vooruit zou lopen op de andere rijdieren, dan zal er gewoon gezegd worden dat de kameel die door de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam is geschonken, voorop is gegaan. Hazrat Jabir bin Abdullah vertelt: ik was bij de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam tijdens een van de militaire expedities. Het tempo van mijn kameel was vertraagd en hij was uitgeput. Toen hij uitgeput raakte, kwam de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam naar me toe en zei: Jabir. Ik antwoordde: ja. Hij vroeg: wat is er gebeurd? Ik zei: mijn kameel loopt langzamer en is moe geworden. Daardoor ben ik achterop geraakt.
De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stapte toen van zijn rijdier af en begon mijn kameel met zijn staf voor te trekken. Vervolgens zei hij, stap erop. Dus klom ik erop. En ik zag dat hij zo snel werd, dat hij zelfs vooruit begon te lopen op de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, waardoor ik hem in toom moest houden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg me toen, ben je getrouwd? Ik antwoordde, ja. Daarna zei hij, je bent bijna thuis. Wees verstandig en voorzichtig als je aankomt. Wat betekent dat er thuis vriendelijk en goed met elkaar omgegaan moet worden. Toen zei hij, wil je deze kameel aan mij verkopen? Ik antwoordde, ja. En zo kocht de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de kameel van mij voor 1 oqia zilver, een meeteenheid gelijk aan 37 gram. Vervolgens bereikte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Medina voor mij en ik kwam de volgende ochtend aan. We kwamen bij de moskee en ik trof hem aan bij de deur van de moskee. Hij zei, ben je nu aangekomen? Ik antwoordde, ja. Hij zei, laat je kameel achter en ga de moskee binnen en verricht 2 rakaat gebed. Dus ging ik naar binnen en verrichtte het gebed. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei tegen Hazrat Bilal, weeg 1 oqia zilver af en geef het aan hem. Hazrat Bilal woeg het af en gaf het aan mij, en hij liet de weegschaal in mijn voordeel doorslaan, wat betekent dat hij er een beetje extra bij deed. Toen draaide ik me om en wilde weggaan. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, roep Jabir en breng hem naar mij toe. Ik dacht bij mezelf, nu gaat hij mijn kameel aan mij teruggeven, en niets was mij zo onaangenaam dan dat hij hem zou teruggeven nadat hij hem had gekocht. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, neem je kameel mee, en de opbrengst ervan is ook voor jou. Een andere overlevering vermeldt ook dat Hazrat Jabir zei, daarna kwam ik een Jood tegen. Toen ik hem dit hele voorval vertelde, raakte hij buitengewoon verbaasd en zei, heeft hij ook de prijs teruggegeven en de kameel aan jou teruggegeven? Ik antwoordde, ja, zo is het gegaan. Hazrat Jabir zegt dat er zo'n grote zegen in dit geschenk lag van de heilige profeet, sallallahu alaihi wasallam, dat de kameel in leven bleef gedurende het gezegende tijdperk van de heilige profeet, sallallahu alaihi wasallam, het tijdperk van Hazrat Abu Bakr en tot in het tijdperk van Hazrat Omar. Het was de invloed van het voorbeeld van de heilige profeet, sallallahu alaihi wasallam, zijn tarbiyat en zijn spirituele kracht, die een invloed hadden op alle metgezellen. Ook Hazrat Khadija radiyallahu anha werd hierdoor beïnvloed. En het was juist daarom dat zij haar rijkdom aan hem toevertrouwde zonder enige vrees voor moeilijkheden. Zo wordt verteld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar Hazrat Khadija radiyallahu anha kwam en er enigszins bezorgd uitzag. Hazrat Khadija vroeg hem, wat is er gebeurd? Hij antwoordde, het is een tijd van hongersnood. Ik aarzel tegenover jou, omdat als ik het vermogen uitgeef, dan zou jouw rijkdom wel eens op kunnen raken. En als ik het niet uitgeef, dan vrees ik Allah. Hazrat Khadija riep vervolgens de Quraysh bijeen, waaronder Hazrat Abu Bakr Siddiq. Hazrat Abu Bakr vertelt, Hazrat Khadija haalde dinars tevoorschijn en stapelde ze op. En vanwege de overvloed aan rijkdom kon ik niet eens zien wie er tegenover mij zat. Toen zei Hazrat Khadija, wees getuige dat al deze rijkdom toebehoort aan de heilige profeet, sallallahu alaihi wasallam. Als hij dat wil, mag jij het uitgeven. En als hij dat wil, mag jij het houden. Dus om zijn zorgen weg te nemen, gaf ze het. Alsof ze wilde zeggen, het is goed, u mag het uitgeven. Hazrat Omar bin al-Khattab vertelt dat er eens iemand voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verscheen en vroeg of hij iets mocht krijgen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, op dit moment heb ik niets. Je kunt de spullen die je nodig hebt op mijn rekening kopen. En als ik iets ontvang, zal ik ervoor betalen. Hierop zei Hazrat Omar, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, u hebt hem al iets gegeven en Allah de Almachtige heeft u niet verantwoordelijk gehouden voor datgene wat uw middelen te boven gaat. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam toonde zijn afkeuring over wat Hazrat Omar had gezegd. Daarop zei iemand van de Ansar, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, geef alsjeblieft uit en vrees niet dat u verarmd achterblijft door de Heer van de troon.
De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam glimlachte bij deze opmerking van de Ansari-man en er verschenen tekenen van geluk op zijn gelaat. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei toen: dit is precies wat mij is opgedragen. Hazrat Abu Huraira placht te zeggen dat de Ahl Suffa de gasten van de moslims waren. Ze hadden geen huizen om in uit te rusten en ook niemand bij wie ze konden verblijven. Telkens wanneer er een aalmoes binnenkwam bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, stuurde hij die naar hen en nam hij er zelf niets van aan. Hij nam sowieso geen liefdadigheid aan, geen sadqa aan, aangezien het voor hem verboden was en bestemd was voor de armen. Maar telkens wanneer er een geschenk bij hem binnenkwam, riep hij de Ahl Suffa bijeen om het te delen. En hij nam er zelf ook van en verdeelde het onder hen. Wat een verheven normen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam toonde op het gebied van vrijgevigheid, mededogen en morele vorming blijkt ook uit de volgende overlevering. Hazrat Abu Huraira vertelt dat er eens een Bedouin naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwam en om hulp vroeg in verband met een bepaalde nood. De verteller Ikrima zegt dat hij dacht dat de man was gekomen om hulp te vragen bij het betalen van bloedgeld. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf hem iets en vroeg vervolgens: heb ik je vriendelijk behandeld? De Bedouin antwoordde: nee, u hebt me niet goed behandeld. Sommige moslims raakten van streek en wilden op hem afgaan om hem aan te spreken. Maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hield hen met een gebaar tegen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stond vervolgens op, ging naar huis en riep de Bedouin bij zich thuis. Hij zei tegen hem: je kwam naar ons toe en vroeg ons om iets en wij hebben je iets gegeven, maar toch zei je wat je zei. Dat wil zeggen dat ik onrechtvaardig was geweest. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf hem vervolgens nog meer uit zijn huis en vroeg: heb ik je nu vriendelijk behandeld? De Bedouin antwoordde: ja. Mogen Allah uw gezin en uw volk belonen met de beste beloning. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei toen: je kwam naar ons toe en vroeg ons om iets en wij gaven het je. Maar je sprak alles uit wat in je opkwam. Hij sprak zonder na te denken. Mijn metgezellen zijn nu van streek vanwege wat je hebt gezegd. Dus als je weer naar buiten gaat, zeg dan in hun bijzijn wat je zojuist tegen mij hebt gezegd, zodat wat er nog in hun harten blijft verwijderd kan worden. Dat wil zeggen, hij moet voor de metgezellen herhalen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem inderdaad vriendelijk had behandeld. De verteller zegt dat toen de Bedouin terugkeerde, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: deze metgezel van jou kwam naar ons toe en vroeg ons om iets, dus gaven we het hem. Maar hij zei wat er in hem opkwam. Toen riepen we hem bij ons en gaven we hem meer, en nu zegt hij dat hij tevreden is. Klopt dat? De Bedouin antwoordde: ja, en mogen Allah u en uw gezin en uw volk belonen met de beste beloning. Hazrat Abu Huraira vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam daarop zei: mijn voorbeeld en het voorbeeld van deze Bedouin zijn als die van een man wiens kamelin in paniek wegliep. Mensen achtervolgden haar, waardoor ze alleen maar verder wegvluchtte. De eigenaar zei toen: laat mij en mijn kameel met rust. Want ik weet beter hoe ik ermee om moet gaan en ik zal haar zachtaardiger behandelen. Als jullie haar blijven achtervolgen, zal ze alleen maar verder wegrennen. De eigenaar benaderde de kameel vervolgens zelf met wat gras in zijn handen om haar te lokken. Hij hield wat gras in zijn hand terwijl hij de kameel naderde. Hij trok de kameel naar zich toe totdat hij dichtbij kwam. En toen legde hij het zadel erop en klom erop. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam legde uit: de kameel komt naar het gras toe. Als hij het ziet, komt hij dichterbij. En als hij dichtbij is, kan het zadel erop worden gelegd. Vervolgens zei hij: als ik je voorstel had aangenomen op het moment dat je deze Bedouin hard wilde aanpakken, vanwege zijn harde woorden, en je had toegestaan hard op te treden, zou hij in het hellevuur zijn beland. Maar ik heb hem gered en nu is hij tevreden geworden. Dit waren de manieren waarop de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam anderen hielp.
Hij nam de Bedouin zelfs in zijn huis op en gaf hem van daaruit. Hij had iets naar buiten kunnen brengen en het daar kunnen geven, maar in plaats daarvan liet hij hem zien: kijk, ook in mijn huis zijn er geen luxe of wereldse gemakken, maar wat ik ook heb, dat geef ik aan jou. Op deze manier werd ook het hart van de Bedouin gerustgesteld. Hazrat Rubai bint Muawwidh bin Afra radiyallahu anha vertelt dat haar vader, Muawwidh bin Afra, haar naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde met 1 sa verse dadels, met daarop kleine verse komkommers, omdat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam van komkommers hield. Op datzelfde moment waren er sieraden aangekomen uit Bahrein voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hij nam een handvol van die sieraden en gaf die aan haar. Een andere overlevering vermeldt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar handen vulde met sieraden of goud en vervolgens zei: draag dit. Dit was de prachtige manier waarop hij een geschenk beantwoordde. In ruil voor dadels en komkommers gaf hij haar gouden sieraden. Hazrat Abu Huraira vertelt dat telkens wanneer een begrafenis voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd gebracht van iemand die nog schulden had, vroeg hij of de overledene enige rijkdom had nagelaten waarmee de schuld kon worden afgelost. Als de mensen antwoordden dat dit het geval was, dan leidde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het begrafenisgebed. Anders zei hij tegen de moslims: voer het begrafenis uit voor jullie metgezel. Later, toen Allah de Almachtige de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nog meer overwinningen schonk, zei hij: ik sta de gelovigen dichterbij dan zelfs hun familieleden. Daarom, als een ongelovige overlijdt en onbetaalde schulden achterlaat, dan rust de verantwoordelijkheid om die af te lossen op mij. En als iemand rijkdom achterlaat, dan behoort die rijkdom toe aan de erfgenamen. Met andere woorden, als er een schuld was, zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat hij de verantwoordelijkheid op zich zou nemen om die te betalen. Maar als er een erfenis werd nagelaten, dan behoorde die toe aan de rechtmatige erfgenamen. Abdullah al-Huzani vertelt: ik ontmoette Bilal, de muaddin van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in Aleppo en ik zei tegen hem: o Bilal, vertel me hoe de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn uitgaven regelde. Hij antwoordde: hij had niets van zichzelf. Ik was degene die al zijn zaken regelde. Vanaf het moment dat hij als profeet werd gezonden, vanaf het moment dat ik hem trouw zwoer, heb ik alles geregeld tot aan het overlijden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Telkens wanneer een moslim bij hem kwam en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zag dat hij geen kleding had, gaf hij mij opdracht en dan ging ik geld lenen, een kledingstuk kopen voor die persoon, hem kleden en te eten geven. Totdat op een dag een afgodendienaar koopman naar mij toekwam en zei: o Bilal, ik heb ruimschoots rijkdom, leen alleen van mij. En dus bleef ik dat doen. Hij vervolgt: op een dag had ik mijn wassing, de wudu, verricht en stond op om de oproep tot het gebed te doen. Toen diezelfde polytheïst, Mushrik, arriveerde met een groep kooplieden, toen hij mij zag, riep hij: o Abessijn. Ik zei: ja. Hij keek mij minachtend aan en sprak me op een harde toon aan. Hij zei: weet je hoeveel dagen er nog resteren tussen nu en het einde van de maand? Waarmee hij de deadline bedoelde die we waren overeengekomen voor het terugbetalen van de schuld. Op die en die datum of binnen een maand. Weet je hoeveel dagen er nog over zijn? Hazrat Bilal zegt: ik vertelde hem dat het moment nabij was. Ik was me daarvan bewust. Hij zei: er zijn nog maar 4 dagen over tot de terugbetalingsdatum. En vanwege wat je me verschuldigd bent, zal ik je in beslag nemen en je terugsturen naar de toestand waarin je eerder verkeerde, schapen en geiten hoedend. Hazrat Bilal zegt: mijn hart voelde wat het hart van elke man op zo'n moment zou voelen. Er bekroop me een diepe smart. Ik ging door totdat ik het Isha-gebed had verricht en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was teruggekeerd naar zijn gezin. Ik vroeg toestemming om naar hem toe te gaan. Hij gaf me toestemming om 's nachts binnen te komen. Ik zei: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, mogen mijn vader en moeder voor u worden opgeofferd. De afgodendienaar van wie ik vroeger geld leende, heeft dit en dat tegen mij gezegd, en u heeft niets waarmee u dit namens mij zou kunnen regelen.
omdat hij geld leende op instructie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om aan die en die persoon te geven. En nu heeft u niets en ik ook niet. En hij is van plan mij te vernederen. Geef mij toestemming om naar een van de stammen te gaan die de islam hebben omarmd, totdat Allah zijn boodschapper sallallahu alaihi wasallam voorziet van wat gebruikt kan worden om mijn schuld af te lossen. Hazrat Bilal zegt, ik vertrok en keerde naar huis terug. Nadat ik afscheid had genomen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, kwam ik thuis en legde ik mijn zwaard, mijn tas, mijn sandalen en mijn schild naast mijn hoofd, met de bedoeling bij het eerste daglicht te vertrekken. Zodra de dageraad aanbrak, zou ik vertrekken. Dat was mijn voornemen. 's Ochtends kwam er een man aangerend die riep, O Bilal, meld je bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En dus vertrok ik, en in plaats van de reis te maken die ik van plan was, ging ik naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam toen hij mij riep. En ik trof daar 4 vrouwtjes kamelen aan, beladen met goederen. Ik vroeg hem om toestemming om te vertrekken en zei, O boodschapper van Allah, ik sta op het punt aan mijn reis te beginnen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei tegen mij, verheug je, Allah heeft de middelen geregeld om je schuld te vereffenen. Toen zei hij, heb je die 4 knielende kamelen niet gezien? Ik zei, jazeker, die heb ik gezien. Hij zei, ze zijn van jou, hun halstertouwen en alles wat erop ligt. Dat wil zeggen, die kamelen zijn ook van jou en de goederen die erop geladen zijn eveneens van jou. Er liggen kledingstukken en graan op, die mij als geschenk zijn gestuurd door het hoofd van Fadak. Neem ze mee en betaal je schuld af. Hazrat Bilal zegt, dat heb ik precies zo gedaan. Toen ging ik naar de moskee waar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zat. Ik begroette hem. En hij vroeg, hoe is het afgelopen met de zaak waarmee je bezig was? Ik zei, elke verplichting die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam namens hem had, heeft Allah allemaal geregeld. Er staat nog niets open. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg, is er nog iets overgebleven? Ik zei, ja. Hij zei, geef mij tevredenheid door middel van deze rijkdom. Wat er ook overblijft, besteed het aan de armen, want ik zal niet terugkeren naar mijn familie, totdat je dat hebt gedaan en mijn gemoed tot rust hebt gebracht. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het Isha-gebed had verricht, riep hij mij bij zich en vroeg, wat is er geworden van de taak die je was toevertrouwd? Dat wil zeggen, wat was er gebeurd met de resterende rijkdom die hij mij had gevraagd uit te delen? Ik antwoordde, er is niemand gekomen om het in ontvangst te nemen. Het is nog steeds bij mij, precies zoals het was. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bracht die nacht door in de moskee en zei, goed dan ga ik ook niet naar huis, ik blijf in de moskee. De volgende dag nadat hij het Isha-gebed had verricht, riep hij me opnieuw bij zich en vroeg, hoe staat het nu met de zaak die bij jou lag? Ik zei, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah heeft u er nu van verlost. Dat wil zeggen, de rijkdom was verdeeld. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam prees en verheerlijkte Allah uit vrees dat de dood hem zou overvallen terwijl die rijkdom nog steeds in zijn bezit was. Hazrat Bilal zegt, ik volgde hem toen terwijl hij naar elk van zijn vrouwen ging, groette ze allemaal en trok zich vervolgens terug naar de plek waar hij de nacht zou doorbrengen. Hazrat Sumbula vertelt, ik kwam naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met een geschenk. Maar de vrouwen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam weigerden het aan te nemen en zeiden, wij nemen geen geschenken aan. Toen kwam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam binnen en zei, neem het geschenk van Sumbula aan, want zij behoort tot onze mensen van het platteland. En wij behoren tot de mensen van haar dorp. Vervolgens nam hij haar geschenk zelf aan en schonk haar in ruil daarvoor die en die vallei. Dat wil zeggen, hij nam haar geschenk in ontvangst en gaf haar vervolgens een hele regio als geschenk in ruil daarvoor. Zoals eerder vermeld, hij toonde grenzeloze vrijgevigheid zelfs in ruil voor de kleinste geschenken. Hazrat Ibn Umar vertelt, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf opdracht dat Hazrat Zubair zoveel land zou krijgen als zijn paard kon afleggen. Met andere woorden, ga je gang, bereid je paard, en waar het ook stopt, al dat land is van jou. Na de veroveringen waren uitgestrekte gebieden in het bezit van de moslims gekomen.
Dus reed Hazrat Zubair op zijn paard totdat het tot stilstand kwam. Toen het tot stilstand kwam, wilde hij nog steeds iets meer, dus gooide hij de zweep die hij in zijn hand hield, en die vloog een behoorlijke afstand. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei toen: geef hem het land tot waar zijn zweep is terechtgekomen. Hazrat Jubair bin Mut'im radiyallahu anhu vertelt: hij was eens op reis met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam samen met anderen op de terugreis van Hunain. Enkele Bedouinen benaderden de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam langs de weg en begonnen hem met verzoeken te bestoken. Ze verdrongen zich zo hard om hem heen dat hij tegen een acaciaboom werd geduwd. En zijn mantel raakte verstrikt in de takken, waardoor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tot stilstand kwam. En in sommige overleveringen wordt ook vermeld dat toen de mantel vastzat, begonnen ze eraan te trekken totdat er sporen op zijn nek verschenen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: geef mij mijn mantel terug. En weet dat als ik vee had in dezelfde hoeveelheid als deze doornbomen, zou ik ze zeker allemaal onder jullie verdelen, en jullie zouden mij nooit gierig vinden, nog een leugenaar, nog een lafaard. Over dit voorval schrijft Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu: na de verovering van Mekka en de slag van Hunain zou de rijkdom die was verzameld uit de boetes die waren opgelegd aan de verslagen vijanden en uit de bezittingen die waren achtergelaten op het slagveld, volgens de gangbare praktijk door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam onder het moslimleger worden verdeeld. Bij deze gelegenheid, in plaats van deze rijkdom te verdelen onder de moslims, verdeelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam deze echter onder de inwoners van Mekka en de omliggende gebieden. Het geloof had nog niet echt wortel geschoten in de harten van deze mensen. Velen van hen waren nog steeds ongelovigen. En zelfs degenen die de islam hadden aanvaard, hadden dat pas kort daarvoor gedaan. Voor hen was het idee dat mensen hun rijkdom onder anderen verdeelden volkomen nieuw. Maar in plaats van dat deze verdeling goedheid en rechtschapenheid in hun harten teweegbracht, nam hun hebzucht juist des te meer toe. Ze verdrongen zich rond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en begonnen hem lastig te vallen met nog meer eisen, totdat ze, door hem te duwen en te verdringen, hem tegen een boom aandrukten. Eén persoon greep zelfs de mantel die op zijn gezegende schouder rustte en verdraaide die met zoveel kracht dat hij erdoor begon te stikken. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: o mensen, als ik nog iets meer bezat, zou ik dat ook aan jullie geven. Jullie zullen mij nooit gierig of laf vinden. Vervolgens ging hij naar zijn kamelin, plukte er een enkele haar uit, hield het voor hen omhoog en zei: o mensen, ik heb geen behoefte aan jullie rijkdom, zelfs niet aan een bedrag ter grootte van dit haar, behalve het 5e deel dat volgens de wet van Arabië aan de regering toebehoort. Sterker nog, ik geef zelfs dat 5e deel niet aan mezelf uit, maar ook dat wordt ten behoeve aan jullie besteed. Bedenk ook dat wie oneerlijk is, zal op de dag des oordeels voor God in ongenade vallen vanwege zijn oneerlijkheid. Na het vertellen van dit voorval merkt Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu op: mensen beweren dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het koningschap ambieerde, maar is dit hoe koningen en onderdanen met elkaar omgaan? Wie zou de macht hebben om een koning op deze manier te duwen, een mantel om zijn nek te gooien en hem te beginnen te wurgen? Wie behalve de profeten van God kan zo'n voorbeeld geven? Tijdens de slag van Tabuk kreeg de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een prachtig paard, waarvan het geluid hem zeer beviel. Een man uit de Ansar zei tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: mogen mijn moeder en vader voor u worden opgeofferd, schenk mij alsjeblieft dit paard. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: het is van jou. Hazrat Aisha radiyallahu anha vertelt dat tijdens de ziekte die leidde tot het overlijden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, hij zei: o Aisha, wat is er met het goud gebeurd? Ze haalde 5 tot 9 gouden munten die in het huis lagen en overhandigde ze aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Terwijl hij ze in zijn hand omdraaide, zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: hoe zou Mohammed sallallahu alaihi wasallam voor Allah de Almachtige staan als hij hem zou ontmoeten terwijl dit goud nog in zijn bezit was? O Aisha, geef dit goud uit. Met andere woorden, hij zei haar het uit te delen. Op een bepaald moment zegt de beloofde Messias alayhi salam: op een keer kwam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam thuis en vroeg: wat hebben we in huis? Aisha haalde 2 gouden munten tevoorschijn en gaf ze aan hem en zei: dit is alles wat we hebben.
De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam legde ze in zijn handpalm en zei: hoe staat het met die profeet die 2 gouden munten achterlaat? Vervolgens verdeelde hij ze onmiddellijk. Wat betreft de verdeling van de oorlogsbuit van de slag van Hunain wordt vermeld dat 6000 mannelijke en vrouwelijke krijgsgevangenen als onderdeel van de buit werden verworven. Sommige overleveringen noemen het aantal van 8000. Er waren 24.000 kamelen, meer dan 40.000 schapen en geiten en 4.000 auqia aan zilver, wat neerkomt op ongeveer 490 kilogram. 1 auqia is gelijk aan 10,5 tola. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam begon met het uitdelen van de oorlogsbuit, begon hij deze te gebruiken om vriendschapsbanden te smeden met vooraanstaande figuren onder de Arabieren en eerbare en invloedrijke mannen binnen hun respectievelijke stammen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam schonk hen geschenken om hen dichter bij zich te brengen. Aan sommigen gaf hij 100 kamelen en aan anderen 50 naast zilver en gevangenen. Abu Sufyan bin Harb kreeg 100 kamelen. Toen Abu Sufyan in de aanwezigheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwam, zag hij een berg zilver voor zich liggen en zei: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, u bent de rijkste van de Quraysh geworden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam glimlachte en gaf Abu Sufyan 40 auqia zilver en 100 kamelen. Abu Sufyan zei toen: geef alsjeblieft ook iets aan mijn zoon, Yazid. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf opdracht dat ook aan hem 40 auqia zilver en 100 kamelen moeten worden gegeven. Deze Yazid was de zoon van Abu Sufyan, niet de beruchte Yazid. Deze laatste, namelijk de beruchte Yazid, was de kleinzoon van Abu Sufyan, de zoon van Hazrat Muawiyah. Hoe dan ook, Abu Sufyan zei toen: O boodschapper van Allah, geef alsjeblieft ook iets aan mijn andere zoon, Muawiyah. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf opdracht dat ook aan hem 40 auqia zilver en 100 kamelen zouden worden gegeven. Daarop zei Abu Sufyan: mogen mijn moeder en vader voor u worden opgeofferd. U bent inderdaad vrijgevig. Ik heb tegen u gevochten en wat bleek u een voortreffelijke krijger te zijn. Daarna heb ik vrede met u gesloten en wat bent u toch bedreven in het sluiten van vrede. Mogen Allah u de beste beloning schenken. Een van degenen die profiteerden van de vrijgevigheid en de geschenken van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was Safwan bin Umayyah, een van de leiders van Mekka. Dit was dezelfde Safwan van wie de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam pantser en wapens had geleend voor de slag van Hunain. Safwan had deelgenomen aan de slag van Hunain toen hij nog een polytheïst was, maar tijdens diezelfde veldslag begon zijn hart te veranderen. Toen het moment kwam om de buit te verdelen, gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem 100 kamelen. Volgens een overlevering in Sahih Muslim gaf hij hem 300 kamelen. Een andere overlevering vermeldt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in die dagen door een vallei trok die vol zat met kamelen en geiten uit de oorlogsbuit. Safwan keek vol verbazing naar zo'n overvloed aan rijkdom. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: O Abu Wahab, dit was Safwans bijnaam, heeft deze vallei je verbaasd? Hij antwoordde: ja. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: het is allemaal van jou, neem het maar. Safwan riep onmiddellijk uit: ik getuig dat u de profeet van Allah bent, want alleen een profeet zou op zo'n manier kunnen geven. Volgens een andere overlevering zegt Safwan bin Umayyah zelf: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleef mij geven uit de oorlogsbuit van Hunain. Tot het punt dat terwijl de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voorheen voor mij de meest verfoeilijke persoon van de hele schepping was geweest, werd hij vervolgens de meest geliefde persoon voor mij van alle schepselen. Kortom, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleef giften geven aan diverse leiders van Arabië. Hun aantal zou meer dan 50 hebben bedragen. De beloofde Messias al-Islam verklaart: op een bepaald moment bezat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een grote kudde geiten en schapen. Een ongelovige zei: u bezit zo'n enorm aantal geiten en schapen, dat zelfs Keizer en Khosrows er niet zoveel bezitten. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf de man de hele kudde. De man aanvaardde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam onmiddellijk en begreep dat alleen een profeet zo'n schitterende daad van vrijgevigheid kon vertonen. Hierna gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Zaid bin Thabit de opdracht om de overige mensen bijeen te roepen. De rijkdom die nog over was, werd vervolgens onder hen verdeeld en elke persoon ontving ofwel 4 kamelen ofwel 40 schapen. Zo verdeelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de volledige oorlogsbuit,
die tot dan toe de grootste hoeveelheid rijkdom was die ooit als oorlogsbuit was verkregen. Dit aspect van het gezegende karakter van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam is het overwegen waard. Tegenstanders beweren dat moslims arm waren en verstoken van rijkdom en dat er daarom oorlogen werden voortgebracht om materieel gewin te behalen. Als er ook maar de geringste waarheid in deze bewering had gezeten, dan zou de oorlogsbuit van Hunain op een heel andere manier zijn verdeeld. Toch zien we hier dat een aanzienlijk deel van de buit werd geschonken om de harten te winnen en verzoening te bevorderen bij degenen die geen moslims waren. Het werd geschonken aan de leiders van de Quraysh en volgens sommige overleveringen werd de gehele rijkdom onder anderen verdeeld. Hoewel er wellicht andere wijsheid en overwegingen ten grondslag lagen aan dit besluit, zag de wereld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niets voor zichzelf hield. Zelfs zijn toegewijde en trouwe metgezellen, de Ansar van Medina, ontvingen niets van deze buit of kregen slechts een heel klein deel. Op de dag van de slag van Hunain kwam er een vrouw naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam toe en reciteerde enkele verzen, waarin ze verwees naar de dagen toen hij als zuigeling was grootgebracht bij de stam van Hawazin. Daarop gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de rijkdom terug die van de Hawazin was genomen en schonk hen overvloedige geschenken in die mate dat de waarde van wat hij hen gaf werd geschat op 500.000 dirham. Ibn Dihya stelt dat dit het toppunt van vrijgevigheid was. Van zulk een vrijgevigheid was nog nooit eerder gehoord. Toen de vertegenwoordigers van de Hawazin naar de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam kwamen nadat ze de islam hadden aanvaard en verzochten dat hun bezittingen en gevangenen aan hem zouden worden teruggegeven, stond de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam op en zei: eerlijkheid ligt mij zeer na aan het hart. Kies één van de twee. Neem ofwel jullie gevangenen terug, ofwel jullie bezittingen. Ik had op jullie gewacht bij Jirana. Toen de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam terugkeerde uit Taif, wachtte hij meer dan 10 nachten in de hoop dat zij zouden komen om hun bezittingen en gevangenen op te eisen. Toen het hen duidelijk werd dat de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam slechts één van de twee zou teruggeven, zeiden ze: dan kiezen wij onze gevangenen. De boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam ging toen tussen de moslims staan, loofde Allah zoals hij lof verdient en zei: deze broeders van jullie zijn in berouw naar ons gekomen en ik acht het gepast dat hun gevangenen aan hen worden teruggegeven. Daarom, wie van jullie zijn deel vrijwillig wil teruggeven, mag dat doen. En wie zijn deel liever wil behouden, laat hem het niettemin teruggeven. En wij zullen hem vergoeden uit de buit die Allah ons in de toekomst schenkt. Het volk antwoordde: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, omwille van u geven wij vrijwillig deze gevangenen af. Wij hebben geen behoefte aan enige vergoeding. De boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam zei toen: wij weten niet wie van jullie hiermee heeft ingestemd en wie niet. Keer nu terug en laat jullie leiders jullie besluit aan ons voorleggen. De mensen vertrokken. In deze kwestie ging de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met grote zorgvuldigheid te werk. Hij gaf opdracht dat de stamhoofden het besluit van het volk moesten overbrengen, zodat er geen twijfel over zou bestaan dat de gevangenen werkelijk vrijwillig werden teruggegeven. De mensen vertrokken en hun leiders overlegden met hen. Daarna keerden zij terug naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en lieten hem weten dat het hele volk vrijwillig had ingestemd en toestemming had gegeven om de gevangenen terug te sturen. Daarom liet de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de gevangenen van de Hawazin vrij, zonder enige vorm van compensatie te vragen. Hij liet hen niet alleen vrij, maar hij schonk hen ook nieuwe kleding. Voor de aankoop van deze kleding stuurde hij speciaal een metgezel naar Mekka. Hij gaf nadrukkelijk de instructie: laat niemand van de vrijgelatenen zonder kleding vertrekken. Hazrat Anas bin Malik vertelt dat op de dag van de slag van Hunain mensen naar de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam kwamen en om hulp vroegen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf hen van zijn eigen kudde schapen, geiten en kamelen totdat er niets meer over was. Toen zei de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam: wat wensen jullie? Willen jullie dat ik gierig word? Bij Allah, ik ben nog gierig, nog laf, nog iemand die leugens spreekt. Vanuit dit perspectief zien we ook dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nooit vrijgevigheid en welwillendheid betoonde zonder wijsheid of doel. Het leidt geen twijfel dat hij gaf aan degenen die erom vroegen, en zelden iemand afwees die erom vroeg.
Bij bepaalde gelegenheden onthield hij zich wijselijk van het geven aan sommige personen, en er lagen verschillende overwegingen en wijsheden ten grondslag aan dergelijke beslissingen. Zoals bijvoorbeeld een keer de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam rijkdom onder de mensen aan het uitdelen. Terwijl er aan velen geschenken werden uitgedeeld, werd één bepaalde persoon over het hoofd gezien en kreeg hij niets. Hazrat Sa'd bin Waqqas vertelt dat deze persoon hem dierbaarder was dan velen van degenen die wel geschenken hadden ontvangen. In de hoop dat ook hij iets zou ontvangen, zei hij: O boodschapper van Allah, waarom hebt u die en die persoon over het hoofd gezien? Bij Allah, ik beschouw hem als een gelovige. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: of een moslim. Hazrat Sa'd vertelt dat hij even zwijgend bleef. Maar wat hij wist van het karakter van die persoon dwong hem opnieuw het woord te nemen. Hij herhaalde zijn vraag en zei: waarom heeft u die en die persoon uitgelaten? Bij Allah, ik beschouw hem als een gelovige. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde opnieuw: of een moslim. Hazrat Sa'd zegt dat wat hij van de man wist hem er nogmaals toe bracht zijn uitspraak te herhalen. En de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam gaf hetzelfde antwoord. Daarna zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: O Sa'd, ik geef aan één persoon opdat Allah de Almachtige hem niet in het vuur werpt. Ook al is een andere persoon mij wellicht dierbaarder dan hij. Met andere woorden, hoewel de inschatting van Hazrat Sa'd misschien juist was, waren er nog andere overwegingen waarmee rekening moest worden gehouden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf soms aan bepaalde personen om hun geloof te versterken. Sommige mensen blijven standvastig in hun geloof pas nadat ze geschenken of bepaalde wereldse voordelen hebben ontvangen, zoals talrijke voorbeelden reeds hebben aangetoond. In zijn uitleg van deze overlevering schrijft Hazrat Zainul Abidin Sayyid Waliullah Shah Sahib met betrekking tot de woorden gelovige en moslim, dat Imam Bukhari door deze hadith aan te halen het fundamentele onderscheid tussen geloof en de islam heeft verduidelijkt. Geloof verwijst naar een innerlijke spirituele toestand, terwijl de islam betrekking heeft op iemands uiterlijke toestand en gedrag. Daarom leerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de gelovigen om voorzichtig te zijn bij het uiten van meningen over de spirituele toestand van een ander. Ware kennis van de innerlijke toestand van de harten behoort uitsluitend toe aan Allah de Almachtige. De metgezel aan wie de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het gepast had geacht niets te geven was Hazrat Joel bin Suraka, een oprechte muhajir. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hield veel van hem. Niettemin, ondanks deze gelegenheid en ondanks het herhaaldelijke aandringen van Hazrat Sa'd, heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit belangrijke principe onderwezen en benadrukte hij het behoud van het onderscheid dat werkelijk bestaat tussen geloof en de islam. Dit voorval toont ook aan dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn volgelingen leerde zorg te dragen voor degenen die geestelijk zwak waren, opdat zij niet zouden struikelen vanwege hun zwakheid. Een kwetsbare plant vereist een mate van zorg die een volgroeide boom nooit nodig heeft. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam besteedde aandacht aan zelfs de kleinste zaken om het geloof van de mensen tegen kwaad te beschermen. In dit opzicht nemen sommige onwetende personen een zeer ongepaste houding aan. In plaats van kwetsbare mensen te beschermen tegen omstandigheden die hen tot struikelen kunnen brengen, worden zij zelf de oorzaak van hun struikelen. In plaats van een medelevende houding aan te nemen, vallen ze openlijk het geloof aan van degenen die zwak zijn. Zulke mensen hebben deze gewoonte en daardoor duwen ze deze mensen nog verder van zich af. Een zwak geloof wordt daardoor nog zwakker. Dit is een les die we altijd in gedachten moeten houden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ging in deze kwestie zo voorzichtig te werk dat hij zelfs overdreven lof voor iemands geloof in het bijzijn van anderen zou ontmoedigen. Dit was niet alleen omdat lof die rechtstreeks in iemands gezicht wordt uitgesproken soms schadelijk kan zijn voor degene die wordt geprezen, maar ook omdat vergelijkingen van deze aard indirect het geloof en het gedrag van anderen kunnen ondermijnen of in diskrediet kunnen brengen. Door dit ene voorval leerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam 4 belangrijke lessen. Shah Sahib schrijft dat deze 4 lessen zijn: ten eerste het onderscheid tussen de islam en geloof. Dat het aanvaarden van de islam en het bezitten van waar geloof niet hetzelfde zijn, want het ene heeft betrekking op uiterlijk gedrag, terwijl het andere de toestand van het hart betreft. Ten tweede het gepaste en zorgvuldige gebruik van woorden, dat men de juiste uitdrukking moet gebruiken afhankelijk van de gelegenheid en de omstandigheden. Ten derde aandacht voor degenen wier hart troost en kracht nodig heeft. Dat wil zeggen dat men moet beoordelen wat voor verschillende individuen van nut kan zijn. Ten vierde moet men iemand niet onbezonnen prijzen op een manier die onbedoeld een aanval zou kunnen vormen op het geloof en het gedrag van een ander. Elke gebeurtenis uit het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam is een schatkamer van wijsheid en morele vernieuwing.
De beloofde Messias salam zei, terwijl hij de nobele morele kwaliteiten van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam beschreef. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam toonde in elk opzicht volmaakte gematigdheid. Elke morele eigenschap kwam tot uiting op het juiste moment en bij de juiste gelegenheid. Van deze nobele eigenschappen kwam zijn vrijgevigheid altijd tot uiting op de juiste plaats en in overeenstemming met de nood van de situatie. Evenzo kwam zijn geest van zelfopoffering op gepaste wijze tot uiting. En ook zijn welwillendheid en vriendelijkheid werden altijd met volmaakte wijsheid en evenwicht tot uiting gebracht. Er zijn talloze voorbeelden die de vrijgevigheid en welwillendheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam illustreren. Hierdoor zijn we ook getuigen van vele andere facetten van zijn nobele karakter. Hoe dan ook, net zoals zijn leer perfect en evenwicht is, weerspiegelde elk aspect van zijn gedrag diezelfde evenwichtigheid. Mogen Allah de Almachtige ons ook in staat stellen om na te denken over elk aspect van het gezegende leven en karakter van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en naar die leiding te handelen. Mogen wij ernaar streven zijn nobele voorbeeld te volgen en ons leven vorm te geven in overeenstemming met de wil van Allah de Almachtige. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.